soundcheck. Hij staat nog niet aan, hè? Dat kunnen we ook even op de gang doen. Ja. Test, test, test. Hey, hoi. Oké, dus ik hoef niks...
zo van daar. Je mag jezelf vrij voelen wat dat er is. Thank you.
Goedenavond. Goedenavond. Ik mag u van harte welkom heten op deze speciale avond. Een uitverkochte aula en ook de mensen die met de livestream met ons meekijken. Welkom allemaal op deze... Welkom allemaal. Op deze 11e kapiteinlezing, georganiseerd door Studium Generale Groningen en het Koninklijk Natuurkundig Genootschap. Mijn naam is Marianne Rots, ik ben hoogleraar moleculaire epigenetica hier op het UMCG en ik ben voorzitter van het KNG, het genootschap. Het Koninklijk Natuurkundig Genootschap is opgericht in 1801 en sindsdien hebben wij al 1872 lezingen verzorgd die allemaal ten doel hebben om de interesse in natuurwetenschappen in de breedste zin en in een brede kring te promoten. Deze lezingen vinden meestal plaats op dinsdagavond, zijn vrij toegankelijk voor de leden, maar lidmaatschap is open voor iedereen en u bent al lid vanaf €10. Voor de studenten in de zaal die ook wel bestuurlijke ervaring willen opdoen, hebben wij zelfs een vacature voor een student bestuurslid. En studenten kunnen ook altijd gratis naar de lezingen komen kijken. Dus dat is de PR-verhaal van het KNG. Even kijken, want wij naast deze lezingen die we dus maandelijks organiseren, organiseren we ook bijvoorbeeld het Nobelsymposium, waarbij de prijzen die in onze interessegebieden vallen worden uitgelegd door experts. En we hebben het Van Swinderen Symposium, waarbij gepromoveerden die cum laude gepromoveerd zijn aan de faculteit Science and Engineering of aan de Medische Wetenschappenfaculteit, die worden geselecteerd op grond van hun Nederlandse samenvatting en gaan dan met elkaar in competitie wie de beste lezing weet te houden. Sinds 2013 organiseren wij naast deze lezingen en tal van andere activiteiten ook de kapteinlezing. En de kapteinlezing is vernoemd naar Jacobus Kaptein, een beroemde astronoom die de eerste astronomiehoogleraar was hier aan de rug. Hij heeft heel veel betekend voor het KNG. Hij heeft jaren in het bestuur gezeten van het KNG. En hij is tot op 71-jarige leeftijd toen hij overleed. Tot een jaar voor zijn overlijden is hij voorzitter geweest van de Wetenschappelijke Raad. Dus Jacobus Kaptein was niet alleen een belangrijk astronoom, maar ook voor het KNG een belangrijke man. Voor de KNG-lezingen worden altijd internationale coryfeeën uitgenodigd. Het is zelfs zo dat van de 10 lezingen die we tot nu toe gehad hebben, 3 daarvan de Nobelprijs hebben weten te bemachtigen. Dus misschien kunnen we de kapteinlezing wel zien als de Groninger Nobelprijs. En wij zijn ook altijd ieder jaar weer erg trots op de sprekers die zich welwillend hebben getoond om naar Groningen af te reizen en hun lezing te komen houden. Dit jaar, alle mensen die wij daarvoor uitnodigen zijn niet alleen excellent in de wetenschap die ze bedrijven, maar ze zijn zeer bedreven in het overbrengen van hun kunde en vooral hun enthousiasme voor de wetenschap, voor hun eigen vakgebied. Dus dat is voor ons altijd een hele belangrijk criterium om mensen uit te nodigen. Nou, dit jaar hebben we niet heel lang hoeven nadenken. Het bestuur was vrij snel, vrij unaniem over het besluit. En we hebben ook niet heel ver hoeven te zoeken om de spreker van vanavond te mogen uitnodigen. Dus we zijn erg blij met Siska Wijminga die het vanavond mag verzorgen. Maar voordat ik u de spreker van vanavond verder zal introduceren, wat huishoudelijke mededelingen. Alle mobieltjes moeten uit. Dus check dat nog even. En aan het einde van de lezing is mogelijkheid tot vragen stellen. En daarna nodigt het KNG u allen uit voor een borrel beneden in de spiegelzaal. De spreker van vanavond, Siska Wijminga, behoeft denk ik voor u allen heel weinig introductie. Zij was onze rector magnificus van 2019 tot 2023. En voor ons is ze ook sinds 2019 lid van het bestuur van het KNG. Maar wat velen van u misschien niet weten is dat Siska haar academische carrière ook in Groningen is begonnen. Zij is hier afgestudeerd in 1988 aan de rug dus, in biochemie en humane genetica. Maar is daarna al vrij snel vertrokken naar Leiden om daar cum laude te promoveren. En heeft naar meerdere postdoc-perioden, waaronder bij Francis Collins, de baas van het Humane Genoomproject in Amerika, is ze weer teruggekomen naar Nederland, naar Utrecht.
En ik denk dat ze dacht daar te gaan settelen, want het ging van assistant professor en teamleider naar groepsleider. Maar gelukkig wisten wij in 2000, of wij, ik was er niet bij betrokken, maar in 2007 Siska te overtuigen om weer terug te komen naar Groningen. En daar is ze als hoogleraar humane genetica 10 jaar lang hoofd geweest van de afdeling genetica op het UMCG. Siska heeft zeer belangrijke bijgedragen aan het begrip van genetica bij complexe, veelal chronische ziekten. En zij en haar team hebben daar belangrijke stappen in gemaakt, waarvoor zij onder andere in 2015 de Spinoza-premie heeft gewonnen. En dat is een soort van de Nederlandse Nobelprijs. In 2018 is Siska zelfs gekroond tot ridder, dan moet ik het goed zeggen, ridder in de orde van de Nederlandse Leeuw. Nou, dit zijn maar 2 hoogtepunten uit een zeer uitgebreide en zeer indrukwekkende cv, waarvan ik het heel moeilijk vond om te beslissen wat ik zou noemen hier. En daarbij is Siska ook groot voorstander van erkennen en waarderen. Wat maakt dat we ook niet alleen naar citatie, impact, factoren, zeg maar dat soort kwantitatieve parameters kijken, maar ook moeten bedenken wat mensen allemaal daarnaast nog doen in een academisch leven, wat het nog moeilijker maakt om een selectie te maken. Dus ik dacht, ik ga u vertellen wat Siska nu doet, na de intensieve periode als rector magnificus. Ja, dat is ook een hele lange lijst. Dus ik heb daar ook weer een selectie uit moeten maken. Maar wij zijn in ieder geval heel blij, als ik wij mag zeggen, het UMCG, dat Siska weer relatief rustig bij ons door de gangen loopt. Siska blijft nog even verbonden aan het UMCG. Dat is heel mooi. Maar als u naar haar medewerkerspagina zou gaan, dan is daar weer een lange lijst met nevenwerkzaamheden. Ik noem er een paar op. Ze is lid van de Raad van Toezicht van de Wadden Academie, van de Hanze Hogeschool, van de Universiteit van Leiden. Ze is raadslid van het adviesorgaan Wetenschap, Technologie en Innovatie. En ze is voorzitter van de permanente commissie van het MWO, grootschalige wetenschappelijke infrastructuur. Nou, dit is een kleine selectie, maar ik neem aan dat Siska ook nog wat wil vertellen. Dus ik laat het hierbij. Er zijn heel veel dingen die Siska ook in haar rectoraat heeft gedaan, die nog heel veel aandacht van haar krijgen. Ik denk aan House of Connections bijvoorbeeld. Dus daar is, je zou bijna denken dat Siska ook helemaal geen tijd heeft om nog andere dingen te doen. Maar zelfs daar weet ze tijd voor te maken. Zo loopt ze het Pieterpad, bijna halverwege, tot Holtum, al gedaan. En heeft ze les in cello spelen. Nou, ik denk het spreekwoordelijke schaap met de 5 poten. Dat doet geen eer aan alles wat jij doet. Dus ik ben ontzettend benieuwd naar wat er verder allemaal nog gaat komen. Maar voor nu ben ik heel benieuwd naar jouw lezing. En geef ik jou heel graag het woord over de lezing met als titel 4G. Genen, gezondheid, gedrag en geschiedenis. Siska. Ja, wat een indrukwekkende introductie. Dankjewel, Marianne. Het werd net al gezegd, dit is de kapteinlezing. En als u daar rechts naar boven in het raam kijkt, is een beetje moeilijk te zien. Maar als u naar de dia kijkt, dan ziet u dat daar Jacobus Kaptein door Johan Dijkstra, de ploegschilder, heel erg mooi is weergegeven. En wat zo bijzonder was van Kaptein, is dat hij was gefascineerd door de onzichtbare wereld, sterren, planeten. En in die tijd, ik heb een plaatje genomen van hoe ver je in de tijd van Kaptein, denk ik, kon kijken. Maar daar zit Piet van der Kruijt, dus ga ik hele gevaarlijke dingen zeggen, maar die gaat me achteraf corrigeren als ik het niet goed zeg. Kon je zeker een 1 met 23 nullen in de ruimte vooruitkijken. Nou, tegenwoordig is dat nog heel veel verder. Maar dat was natuurlijk een onzichtbare wereld voor ons allemaal. En dat is natuurlijk fascinerend, dat je de weg gaat verkennen in het onzichtbare. Maar als we dan weer wat terug afdalen uit dat heelal en steeds verder bij de aarde komen, en uiteindelijk misschien zelfs in deze zaal waar we allemaal zitten, dan komen we uiteindelijk bij onze huid aan. Die bestaat uit allerlei cellen. En dat is ook onze barrière tegen de buitenwereld. En die cellen, ja, die kunnen wij met een microscoop in plaats van met een ander soort kijker bekijken. En die hebben eigenlijk een grootte van 0,01 millimeter. Dat is ook iets wat je niet met het blote oog kan zien. Als je daar nog verder op inzoomt, en elke cel in ons lichaam heeft een kern,
dan zit in dat kern, in die kern zit DNA. En DNA is voor mij mijn hele carrière lang een hele fascinerende wereld geweest. Ook een onzichtbare wereld, maar ook met heel veel informatie, net als dat heelal van kaptein. Dus wat ik ga doen, ik ga u vanavond iets vertellen over DNA in relatie tot genen, de drager van onze erfelijke eigenschappen, maar ook gezondheid, gedrag en ook geschiedenis. Dus de rode draad in die vier blokjes is ons DNA. En DNA is zowel de drager als ook de overdrager van informatie. Dus eigenlijk is DNA een soort big data complex met ontzettend veel informatie. Maar daar ga ik u straks iets meer over vertellen. Ze moeten even terug naar de basis, zodat iedereen op hetzelfde niveau zit. Ik had het net al over die cellen, we hebben huidcellen, maar als je het hele lichaam zou uitpluizen, dan hebben we ongeveer 300 verschillende soorten cellen. Dat is enorm veel. En in ieder van die cel zit zo'n kern, nou, met uitzondering van onze rode bloedcellen. En in iedere kern van onze lichaamcel zitten 23 paar chromosomen. Dat is hoe ons DNA verpakt is, als het ware. En dat DNA, dat is eigenlijk een vrij eenvoudig molecuul. Dat bestaat uit vier letters. A, C, G en T. En in die letters verborgen zit eigenlijk alle informatie voor hoe onze cellen eruit zien, hoe ze werken. En dat noemen we genen. En daar hebben we ongeveer 40.000 van. Nou, dat is een hoop informatie, maar je hoeft het allemaal niet te onthouden. Maar het is wel belangrijk om je te realiseren dat DNA in chromosomen opgeborgen zit. En van al die chromosomen, ik zei net al dat we 23 paar hebben, daar krijg je de helft van je vader en de helft van je moeder. En daarom heb je een paar, zodat er iedere ouder één kopie door kan geven aan het kind. En dat is hier weer gegeven in kleurtjes. Dus stel dat de vader een blauw en een groene kopie heeft en de moeder een roze en een witte, dan zal dat kind altijd één kopie van de ene ouder en één kopie van de andere ouder krijgen. En zo gaat dat generatie op generatie. Behalve als we het hebben over de geslachtschromosomen. Want of je een man of een vrouw wordt uiteindelijk, dat ligt ook vast in chromosomen. Maar dat zijn de geslachtschromosomen. En daar hebben vrouwen twee X'en. En dat zijn vrij grote chromosomen, zoals je op het plaatje kan zien. En een man heeft een X en een heel klein Y-chromosoompje. Dus eigenlijk hebben vrouwen gewoon veel meer DNA. Maar dat wisten we natuurlijk al. Dat vrouwen het sterke geslacht hier zijn. Maar wat fascinerend is, is dat op dit moment is dat Y-chromosoom enorm klein. En daar liggen ook ongeveer 10% van dat aantal genen op als wat op het X-chromosoom ligt. Maar 166 miljoen jaar geleden waren ze blijkbaar even groot. En er is, blijkbaar zat er zoveel overbodige informatie op dat Y-chromosoom, dat het voor de evolutie niet gunstig was om elke keer als een cel deelt, om al dat materiaal ook mee te nemen naar de volgende cel. Dus die Y is helemaal geslonken. Nou, er zijn wat wildwestverhalen dat als we nog 5 miljoen jaar wachten, dat het hele Y-chromosoom zelfs verdwenen is. Maar dat gaan wij niet meemaken, dus we gaan het ook nooit weten of dat klopt. Maar dit beeld kent u misschien wel. Dit zijn twee beelden die afgebeeld zijn voor het onderwijsgebouw van het UMCG. En dat is door een kunstenaar gemaakt. En dat is de echte verhouding tussen het X- en het Y-chromosoom. Dus ik vind het zelf prachtig weergegeven. En dat geeft echt aan dat dat Y-chromosoom ongeveer een derde, of misschien nog minder is, van de grootte van het X-chromosoom. Maar wat nog fascinerender is. Dus ik zei u net al dat in elke cel 23 paar chromosomen zitten. Als je de DNA uit iedere cel uit zou rekken, dan is dat 2 meter lang. Dat is een hele dunne draad. Dan moet je je voorstellen dat een cel die je niet kan zien, 0,01 millimeter, dat daar 2 meter DNA in zit. Maar als je het al die triljoenen cellen uit ons lichaam, al het DNA zou halen en achter elkaar neer zou leggen, dan kunnen we 200 keer op en neer naar de zon. Is toch onbegrijpelijk. Dus dat laat ook zien hoe ontzettend dun zo'n draad is die helemaal opgerold in ieder van onze cellen zit. En elke keer als een cel deelt, toch min of meer die informatie weer doorgeeft aan de dochtercel. En dat noemen we het genoom.
Maar ik zei wel dat DNA de drager, maar ook de overdrager van informatie is. En heel lang hebben we als mensheid niet begrepen hoe dat werkte. Tot Watson en Crick in 1953 ontdekten dat DNA een zogenaamde dubbel helix is. Waarbij die letters altijd in een bepaalde volgorde tegenover elkaar zitten, in een soort wenteltrapje. En daardoor kan je dat uit elkaar halen en weer verdubbelen. Dus opeens snapten we en hoe informatie opgeslagen is, maar ook hoe het doorgegeven kan worden aan het volgende generatie of aan alle dochtercellen in je lichaam als een cel aan het delen is. Nou, dat was zo'n spectaculaire vondst. Die vondst dateert uit 1953. Dat daar in 1962 de Nobelprijs voor is toegekend. En ik denk dat is echt het moment dat de eerste DNA-revolutie gestart is. Omdat we toen pas wisten hoe DNA opgebouwd is. Maar het heeft nog tot 2022, dus 70 jaar, geduurd. Voordat we echt al die bouwsteentjes, die 3 miljard, in kaart hadden. Dat we echt wisten hoe ze achter elkaar aangeschreven zijn. Nou, het is niet zo dat er tot 2022 niet zoveel te ontdekken was aan het DNA. Ik zal u er straks iets meer over vertellen. Maar zo lang heeft het geduurd voordat we van al die chromosomen precies wisten hoe de bouwstenen in elkaar zitten. En dat is gigantisch veel informatie. Ik zei u net al, het is eigenlijk een soort big data project. En als je al die 6 miljard letters, hè, want we hebben 2 keer 3 miljard, je hebt een paar chromosomen. Als je dat in boekvorm zou uitdrukken, en een normaal dikte van een boek, dan heb je ongeveer 4200 boeken nodig. En dat zijn ongeveer 36 van dit soort boekenkasten. Ik blijf dat onvoorstelbaar vinden, dat de informatie is waar eigenlijk de blauwprint van ons als mens, van onze cellen, van ons gedrag, van ja, wie we zijn, in vastgelegd ligt. Maar wat helemaal bijzonder is, is nu we die letters kennen, kunnen we ook zien van waar in dat DNA zit nou die informatie voor die 40.000 genen. En dan blijkt dat maar 2% van ons DNA codeert voor die genen. En 98% niet. Maar je zou dan denken, als die 98% niet essentieel is, want het is geen informatie voor een gen, is het dan noodzakelijk? Nou, ik denk het wel. Ik had het net met u over dat Y-chromosoom. Daar zat blijkbaar allemaal niet nuttige informatie op. En dan is het voor de evolutie ook niet handig om dat steeds door te geven. Deze 98% die wordt generatie op generatie doorgegeven aan dat nageslacht. Dus blijkbaar is er ook informatie te vinden in die 98% die heel erg belangrijk is. Want anders had de evolutie al lang gezorgd dat dat niet meer aanwezig was. Nou, dit is een soort terra incognito op dit moment. We gaan heel langzaam wel een beetje ontdekken wat voor soort informatie zit daarin. Maar ik denk dat dit het grootste eigenlijk uitkomst was van toen we dat hele genoom eindelijk in kaart hadden. Dat we ontdekten dat er maar 2% echt codeert voor die 40.000 genen. En als u naar uw buurman of uw buurvrouw kijkt en u zou elkaars DNA met elkaar vergelijken, dan zit er maar 0,1% verschil tussen. Terwijl als ik zo naar de zaal voor mij kijk, dan zien we er allemaal totaal anders uit. Dus aan de buitenkant zien we heel veel grote verschillen, maar in ons DNA-bouwplan zijn we toch meer gelijk dan we misschien denken dat we zijn. En dat geldt voor alle mensen over de hele wereld. En met dat soort informatie, dat er overeenkomsten zijn in DNA, maar ook verschillen, kunnen we tegenwoordig ook ontdekken van wat is eigenlijk je afkomst? Als we naar mijn DNA zouden kijken, dan zou ik misschien voor een deel een Europese afkomst hebben, maar misschien ook nog een deel Aziatisch of Afrikaans. Nou, mensen vinden het heel erg leuk om dat tegenwoordig zelf te doen. Je kan naar een website gaan en dan kan je met een beetje wangslijmvlies een paar cellen afnemen. En dan wordt je DNA helemaal geanalyseerd. En dan kan je uitzoeken van wat is eigenlijk mijn afkomst als je het hebt over voorouders. Een van de websites waarop mensen dat doen heet MyHeritage. Dus mijn afkomst.
Maar je kan het ook voor andere redenen gebruiken. Je kan ook kijken van, heb ik misschien mensen die aan mij verwant zijn, zonder dat ik dat weet. We weten allemaal dat in de jaren 50 veel families gescheiden zijn geraakt, omdat een deel misschien emigreerde naar Canada of Amerika. En die verre verwanten, die kan je ook via dit soort systemen weer terugvinden. Maar wat ook gebeurt, is dat mensen die een kind zijn van een zaaddonor, ook op deze manier hun halfzussen en halfbroers terugvinden. Nou, het artikel wat ik hier laat zien stond een aantal maanden geleden in de krant. Dit was een familie die uiteindelijk 26 broers en zussen had. Maar u kent ongetwijfeld het verhaal van Jan Karbaat, die vorig jaar een documentaire op de televisie was. En ik hoorde vorige week op de radio dat er nu al 105 broers en zussen, of halfbroers en halfzussen moet ik zeggen, zijn. En ja, de enige reden hoe ze dat weten is met dit soort DNA-testen. En dat is denk ik ook toch wel de meerwaarde, want als, het is natuurlijk vreselijk als je erover nadenkt, maar als dat zo'n grote groep wordt, dan is ook de kans dat je iemand misschien toevallig tegen het lijf loopt en daar misschien zelfs een relatie mee aangaat, die achteraf een halfbroer of een halfzus is. Ja, je moet er niet aan denken. Dus dit soort testen die worden steeds ook populairder, maar hebben ook nut voor dit soort verwantschaponderzoek. We zien dat natuurlijk ook in de forensische geneeskunde, dat we ook overeenkomsten van DNA gebruiken om daders te koppelen aan een profiel, zoals bijvoorbeeld bij de zaak van Marianne Vaatstra. En dat is allemaal dankzij de technieken dat we nu dat hele DNA bouwsteentje voor bouwsteentje in kaart hebben gebracht. Maar het gaat nog een beetje verder, want we kunnen ook enigszins voorspellen op grond van iemand zijn DNA-profiel hoe die persoon er ongeveer uit zou moeten zien. Nou, dat zou interessant kunnen zijn voor daderprofielen. Maar tegenwoordig kunnen we ook DNA uit een klein beetje schedel- of botmateriaal halen. En dit was een artikel wat vorige week in de krant stond van de Chinese keizer Wu. En ze hebben nu ontdekt dat hij bruine ogen heeft. Dat is misschien niet zo verwonderlijk. Hoe lang hij ongeveer was, wat voor kleur haar. Maar ook dat hij allerlei ziektes onder de leden had. Onder andere jicht, leukemie, maar ook risico op hersenbloedingen. En dat klopt waarschijnlijk wel met het verhaal dat deze Chinese keizer maar 36 jaar oud is geworden. En het is ook ontdekt dat hij verwant was aan de Han-bevolking, een van de bevolkingsgroepen in China. Dus ja, op deze manier kunnen we natuurlijk ook een stukje van de geschiedenis invullen die anders niet bekend was geworden. Goed, dat was een beetje basisles DNA. Maar ik wil het ook met u hebben over gezondheid, maar de andere kant van de medaille is natuurlijk ziekte. Nou, ik denk dat iedereen graag zo oud gezond wil blijven als die mevrouw hier, die op late leeftijd nog aan het zwemmen is, maar dat is helaas niet iedereen gegeven. Is ook een groot deel van de bevolking die natuurlijk te kampen heeft met ziektes, en voor een deel liggen ook ziektes vast in ons DNA. Wie van u kent iemand die de spierziekte FSHD heeft? Wie kent iemand met de ziekte van Huntington? En wie kent iemand met het Waardenburg-syndroom? Waardenburg-syndroom. Nou, ik zie heel erg weinig handen en dat is ook wat ik verwacht had. Want dit zijn allemaal wat wij noemen de zeldzame erfelijke ziektes. En daar hebben we enorm veel van. Dus als groep komen ze best wel veel voor. Maar als ziekte individueel zijn ze enorm zeldzaam. En ze worden veroorzaakt door vaak maar één DNA-letter die verkeerd staat. Waardoor een gen helemaal niet meer werkt of totaal fout werkt. Binnen families is dat natuurlijk vaak een drama. Zijn dat hele ernstige ziektes. Maar in de bevolking als geheel is dat een veel minder grote groep. En dat zagen we net hier ook in de zaal. Vanaf 1987 werd het mogelijk om te speuren in ons DNA en maar achter te komen wat is nou die oorzaak van dit soort zeldzame erfelijke ziektes. Nou, ik vertelde u al dat we met 3 miljard DNA-letters te doen hebben. En die zou je eigenlijk één voor één moeten bekijken.
Nou, vanaf 1987 konden we een soort zoeklicht zetten op het DNA. Maar over dat hele DNA hadden we er maximaal 300. Nou, dat geeft al aan dat ons oplossend vermogen niet enorm groot is. Zelf begon ik in 1989 als promovendus. En mijn opdracht was om het gen op te sporen voor de spierziekte FSHD. Dat is de ziekte die ik net ook noemde. En dat is met name spierzwakte in de schouders en de aangezichtsspieren. Ik was gelukkig een beetje naïef, dus ik wist ook niet zo goed waar ik aan begon. En dat is ook vaak heel goed als je dat doet. Maar ik had ook enorm geluk. Dus ik heb 2 jaar enorm hard gewerkt. En toen vonden we toch, ondanks dat we zo weinig van die zoeklichtjes hadden, dat op het uiteinde van het 4e chromosoom er iets niet helemaal in orde was. En dat zou moeten leiden tot het ontstaan van die spierziekte. Nou, als je nu naar deze, dat was een hoop commotie, zelfs in de Nederlandse pers. Want op dat moment waren er nog maar heel weinig ziektegenen de erfelijke basis van bekend. We hadden de spierziekte van Duchenne en een jaar eerder was de ziekte van Huntington. En dit was eigenlijk een van de eerste ziektes waar we wisten dat er een genetische oorzaak was. Nou, ik vind het nu echt wel echt lachen als je leest recordtijd. En het is voor het eerst dat in Nederland zo'n genetische ontdekking wordt gedaan. Maar dat was toen echt spectaculair. Je zou er tegenwoordig niet meer op kunnen promoveren, maar dat kon toen wel. Ja, je moet ergens beginnen als promovendus. Wie kent er iemand met astma? En wie kent er iemand met migraine? En wie kent er iemand met hart- en vaatziektes? Ja, ik zie bijna alle handen de lucht in gaan. En dat klopt ook. Want dit zijn wat wij noemen de chronische ziektes. En dat is, als je maatschappelijk kijkt, natuurlijk een enorm groot probleem. En mensen boven de 65, dan heeft, nou, ik denk ongeveer 80%, heeft zeker één zo'n chronische ziekte. En een groot deel heeft er zelfs meer dan één. Dus dit zijn ziektes die maatschappelijk gezien een groot probleem zijn, maar die ook voor een deel ook vastliggen in ons DNA. Dus ik weet niet of we het echt een erfelijke ziekte moeten noemen. Wij spreken vaak van erfelijke risicofactoren. Maar je gevoeligheid voor het krijgen van dit soort ziektebeelden ligt wel vast in je DNA. Nou, Marianne Rotste die zei net al van dat ik heb zelf ook. Na mijn promotie ben ik naar Amerika gegaan en toen kwam ik terug in Nederland. En toen dacht ik, ja, ik moet eigenlijk gaan werken aan dit soort chronische ziektebeelden. Want dat is voor de maatschappij enorm belangrijk. Dat we daar veel meer zicht op krijgen hoe die ontstaan. En kijken of we daar behandelmethodes voor kunnen ontwikkelen. Ik kwam terecht in Utrecht en daar was de ziekte celiakie ontdekt. Nou, de ziekte was niet ontdekt, want die was 2000 jaar eerder door de Grieken al beschreven. Maar wat ontdekt was in Utrecht, was dat de ziekte werd getriggerd door het eten van brood. Of eigenlijk alles waar gluten in zit. Dus dat wordt ook wel glutenintolerantie genoemd. En dat is vrij vaak voorkomende ziekte. Dus ik dacht, nou, dat is wel heel interessant als we daar die erfelijkheid wat meer kunnen ontrafelen. Dus heb ik een groot deel van mijn wetenschappelijke carrière aan gewijd. En op dit moment hebben we meer dan 40 genetische risicofactoren gevonden. En dat kon omdat in die tussentijd we veel meer van die zoeklichtjes hadden die we op het DNA konden zetten. Dus toen ik hieraan begon in 2007, toen hadden we er al meer dan 300.000. En niet alleen dat we er veel meer hadden, maar we konden ze ook veel sneller bekijken. Want ik had er iets van 100 gedaan in een periode van 2 jaar. En nu konden we 300.000 in een paar maanden doen. En die techniek is nu nog vele, vele malen sneller. En ook die, dat we veel meer van dat soort zoeklichtjes hebben, dat komt ook omdat we dat hele DNA van de mens in kaart hebben weten te brengen. En wat we vonden, en dat geldt eigenlijk voor al die ziektebeelden die ik net noemde, hè, astma, migraine, schizofrenie, depressie, noem maar op, reuma, MS. Dat zijn allemaal ziektes waar 10 tot wel 100 verschillende risicofactoren bij betrokken zijn.
En die risicofactoren die vinden we niet zozeer terug in die genen, maar die vinden we eigenlijk in die 98% van de rest van ons DNA. En dat is interessant, want dat leert ons ook iets waar we die informatie voor nodig hebben. Ik vertelde u al, bij die ernstige zeldzame ziektes is het vaak één bouwsteentje wat niet goed is, waardoor een heel gen niet meer functioneert of fout functioneert. En wat we hier zien is dat niet dat gen zozeer afwezig is of het fout doet, maar een heel klein beetje slechter of beter werkt. Dus het is meer het regelmechanisme van die genen. En dat ligt allemaal vast in die 98%. En dat moet ook, want in elke cel van uw lichaam zijn gemiddeld 30-50% van de genen actief. Maar zo'n gen moet weten, wanneer moet ik aanstaan, waar reageer ik op, hoe lang sta ik aan, wanneer doe ik wat. En dat moet allemaal geregeld worden en dat ligt allemaal vast in die 98%. Dus daar zit heel veel regelmechanisme en dat laat ook zien dat dat heel erg belangrijk is. Maar het zijn ook ziektes en ik gaf bij celiakie denk ik al net een mooi voorbeeld. Hè, als je geen brood eet of geen glutenbevattende producten, ja, dan heb je ook geen last van de ziekte. Waarbij aan de ene kant je erfelijke risico, maar ook ja, wat wij noemen niet-genetische factoren, ook van belang zijn. Nou, dat is de leefomgeving waarin je leeft. Ja, bijvoorbeeld de lucht die je inademt, maar het is ook de voeding die je tot je neemt. Of je wel of niet rookt, of je wel of niet beweegt. Dus allerlei niet-genetische factoren, die spelen daarop in. Dus het is echt die interactie tussen aan de ene kant de genetica, aan de andere kant, ja, wij noemen dat in de brede zin omgeving, maar het is natuurlijk ja, de omgeving in de breedte. En dat noemen we multifactorieel. Er zijn meerdere factoren bij betrokken. En die genetica die gaan we natuurlijk niet veranderen. Hè. Daar word je mee geboren, daar ga je mee dood en dat is al generaties lang min of meer hetzelfde. Maar die omgeving die kan je misschien soms wel beïnvloeden. Dus als je deze groep ziektebeelden wil behandelen of wel zorgen dat mensen later ziek worden of vertragen, dan moet je juist inzicht krijgen in die niet-genetische factoren. Maar de vraag is dan, welke zijn dat? Hè? Als we het over astma hebben, dan weten we dat bijvoorbeeld slechte lucht niet goed is. Maar voor migraine is het natuurlijk veel minder duidelijk. Wat zijn nou die triggers die maken dat iemand migraine krijgt? Dus hoe ga je nou zicht krijgen op die niet-genetische factoren die een rol spelen bij het ontstaan of het triggeren van dit soort erfelijke ziektes? Nou, dat kan je doen met cohortonderzoek. En hier in Groningen zitten we denk ik met z'n allen op een goudmijn. We hebben hier het Lifelines-onderzoek. Is er iemand in de zaal die daaraan meedoet? Nou, fantastisch. Ik zie inderdaad ongeveer 10% handen omhoog gaan. Dat is ook wat ik zou verwachten. Het is een cohort waar in eerste instantie 165.000 mensen aan deelnamen. In de drie noordelijke provincies wonen ongeveer 1,5 miljoen mensen. Dat is ongeveer 10% van de bevolking. En dat loopt al sinds 2006. En in die tijd is er, en degene van u die daaraan meedoet, die weet dat natuurlijk, is er van alles verzameld. DNA-informatie is bekend, maar mensen komen ook langs in een soort van polykliniek. En dan wordt er van alles gemeten, en longfunctie en hartfunctie. Maar er wordt ook bloed afgenomen, je moet urine verzamelen. En soms zelfs haar uittrekken of wat ontlasting. En al dat soort informatie die kan je gebruiken om de relatie tussen gevoeligheid voor ziekte en uiteindelijk of je wel of niet ziek bent te onderzoeken. Nou, intussen is de vierde ronde van start. U zult daar binnenkort, als u meedoet, een oproep voor krijgen. En die gaat iets anders in zijn werk dan voorheen, want u moet zelf ook metingen doen. Nou, dat wordt wel spannend, denk ik, maar heel veel mensen lopen ook met de smartwatch rond. Dus in feite zijn we al onze eigen biobank en verzamelen we continu allerlei soorten informatie over onze gezondheid en onze leefstijl. Maar om u een voorbeeld te geven hoe dat gaat. Nou, stelt u voor dat aan de linkerkant is een groep, nou, eigenlijk een dwarsdoorsnee van de bevolking, want dat is wat Lifelines is. Mensen doen mee ongeacht of ze ziek zijn of niet ziek zijn of risico lopen op ziekte. En je verzamelt van allerlei gegevens door de tijd heen. En stel dat je verzamelt of iemand wel of niet rookt. Hè. Dat is een van die leefstijlfactoren waarnaar gevraagd wordt.
En dan 10 jaar later ga je kijken, wie van die mensen heeft nou longkanker gekregen? In dat rechter plaatje ziet u, sommige mensen hebben een rood lijntje onder hun icoontje. En dan hebben ze wel longkanker gekregen en de groene mensen niet. Nou, ik heb even voor u berekend hoe dat in elkaar zit. Als je nu kijkt wie loopt nu kans om longkanker te krijgen, dan is in dit voorbeeld van alle rokers zijn dat 10 van de 19. Dus dat is iets meer dan 50%. Maar van de mensen die niet roken is dat 3 van de 21. 14%. Dus op het moment dat je rookt, weet je uit dit soort data dat je risico om longkanker te krijgen 3 tot 4 keer hoger is. En dit kan je voor allerlei andere factoren ook doen. Nou, dit is natuurlijk een in die zin makkelijk voorbeeld en ook een uitkomst die we al heel lang kennen. We weten al sinds de jaren 60 dat roken dodelijk is. Maar je hebt wel dit soort onderliggende data nodig om echt te weten hoeveel hoger is nou echt dat risico op longkanker als je rookt. En roken is een afschuwelijk slechte omgevingsfactor die het risico op heel veel andere ziektes ook enorm vergroot. Zowel op hart- en vaatziekten, op meerdere soorten kankers, niet alleen longkanker. Ook op longziektes, hè, zoals COPD. En vele malen groter dan bijvoorbeeld overgewicht, wat we nu ook zien als een van de grote risicofactoren voor allerlei andere chronische ziektes. Dus als wij ongeveer 15% van onze bijdrage aan ziektelast in Nederland willen verlagen, dan moeten we acuut stoppen met roken. En ik vind het zelf enorm verdrietig om te zien hoeveel jonge mensen vandaag de dag nog steeds starten met roken, terwijl we al zo lang weten dat dit echt het slechtste is wat je kan doen. En deze data die onderstrepen dat natuurlijk nog een keer. Nou ja, dit is ook wat het KWF recent publiceerde. Als je roken uit zou bannen, dan kan je 1 op de 3 kankergevallen voorkomen. En dit zou echt de prioriteit moeten hebben in het landelijk actieplan. En we zijn er natuurlijk al jaren mee bezig. Het is niet voor niks dat op pakjes sigaretten staat. Roken is dodelijk, maar blijkbaar helpt dat onvoldoende. En is het ook zo verslavend wat die fabrikanten in die sigaretten stoppen, dat het ons gewoon niet lukt om een rookvrije generatie op te laten groeien. En dat brengt ons natuurlijk op gedrag. Dat is aan de ene kant de leefstijl, en daar valt roken ook onder, maar ook de leefomgeving, waar we leven, en wat voor lucht we leven, et cetera. En dan is de vraag altijd, is iets natuurlijk nature or nurture? Nou, ik stap nu even over naar een ander voorbeeld, obesitas. Ook een ziekte waarvan we intussen meer dan 400 genetische risicofactoren hebben geïdentificeerd. Dat is enorm veel. Maar we weten ook, ik vind het altijd zelf wel heel grappig, als je naar een plaatje kijkt uit de jaren 70, een foto of zo, dan denk je, er klopt iets niet aan die foto. En dan blijkt dat iedereen echt enorm dun is. En ons DNA is natuurlijk niet veranderd in die 50 jaar. Maar onze omgeving is enorm veranderd. We noemen dat tegenwoordig een obesogene omgeving. Op iedere hoek van de straat kan je eten krijgen. Maar ook in de supermarkt is ontzettend veel ongezond voedsel te koop. En met name dat ultrabewerkte voedsel is echt een killer. En dat leidt voor een deel tot het grote probleem van het overgewicht en obesitas zoals we dat op dit moment kennen. Nou, obesitas zelf is een ziekte, dat is net geconstateerd door de Gezondheidsraad en ook door de Wereldgezondheidsorganisatie. Nou, dat betekent in ieder geval als je het als ziekte ziet, dat je het ook als ziekte kan behandelen. En we zien ook dat obesitas zelf ook weer leidt tot andere ziektes. Dus het is een ziekte, maar het is ook een trigger voor andere ziektebeelden, zoals hart- en vaatziekten bijvoorbeeld, maar ook veel kanker. Nou, mensen krijgen slaapapneu. Nou, daar weten we tegenwoordig ook alles van sinds Philips daar veel over publiceert. Nou, noem het maar op. Dus ook weer een hele grote risico voor allerlei andere ziektes. En zo zie je dat je in zo'n cascade terechtkomt. Op dit moment heeft bijna 16% van de Nederlanders obesitas. En nou, het is een beetje moeilijk te zien, maar als je naar dat rechter plaatje, ik heb geen pointer, dus ik kan niet aan.
Maar dat grafiekje wat een beetje omhoog loopt, dat zijn de getallen sinds de jaren 80 in Nederland. Dan zien we dat het verdrievoudigd is. Nou, dat is een beetje wat ik net zei. Als je naar oude foto's kijkt, dan denk je, er klopt gewoon iets niet. En wereldwijd is nu 1 miljard van de mensen heeft obesitas. Dat is een body mass index boven de 30. En 3 miljard mensen hebben overgewicht. 3 miljard, dat is bijna de helft van de wereldbevolking. Dus dit is ook een heel erg groot maatschappelijk probleem. En ik zie dit probleem, in ieder geval als je kijkt naar de factoren die het veroorzaken, niet heel snel minder worden. Maar u heeft vast wel gehoord van het medicijn tegen diabetes, wat tegenwoordig ook heel erg populair is om je gewicht te verliezen. Semaglutine. Er stond zelfs vandaag een artikel in het Financieel Dagblad. En dat is oorspronkelijk bedoeld voor diabetespatiënten. Het reguleert de bloedsuikerspiegel. Maar het blijkt dat het ook het hormoon remt, wat normaal, als je obese bent, dan blijf je eigenlijk maar dooreten. Je hebt geen rem op het gevoel dat je vol zit. Nou, dit medicijn, dat remt ook de eetlust. En mensen die het nemen, die vallen 5 tot 10% van hun gewicht vallen ze af. Dus de vraag is, in de toekomst, is dit toch een interessant medicijn om ook overgewicht de baas te worden? Ik denk dat het nu nog een beetje te vroeg is. We weten ook nog heel erg weinig van hoe groot is het effect. Zijn er ook bijwerkingen? Maar interessant is het wel. En wat zou dat dan ook betekenen voor de, nou ja, voor de gezondheid van de bevolking? Wat nog interessanter is, is dat dit medicijn ook een soort ontstekingsremmer lijkt te zijn. En ook andere effecten, positieve effecten heeft. Nou, dit is allemaal prematuur. Er moet nog heel veel meer onderzoek worden gedaan. Maar de eerste resultaten die suggereren dat het misschien ook voor de ziekte van Parkinson en Alzheimer kan werken. Want we weten ook dat daar ontstekingsfactoren belangrijk zijn. En er is zelfs een studie waar het ernaar uitziet dat ook HIV hier baat bij heeft. Nou, dat is natuurlijk ook iets waar je immuunsysteem niet voldoende werkt en je moet dat virus je lichaam uitzien te krijgen. Nou, we staan echt aan het begin hiervan, maar dat zou best wel eens kunnen zijn dat dit toch een of andere blockbuster medicijn gaat worden, wat veel breder ingezet gaat worden dan het oorspronkelijke ziektebeeld waar het voor bedoeld was, namelijk type 2 diabetes. Maar als je nu kijkt dat mensen die dit nemen, dan, ja, ik zei net al, ze vallen wel af. Maar het is nog steeds nodig om ook je leefstijl aan te passen. Want je valt niet, als je echt morbide obese bent en je verliest 10% van je gewicht, dan ben je nog steeds obese. Dus je kan niet alleen dit medicijn waarschijnlijk nemen, maar je moet het blijven combineren met de verandering van je leefstijl. Maar een leefstijlinterventie weten we allemaal. Hè, rook is denk ik het goede voorbeeld. We weten allemaal dat het niet goed is. En toch is het enorm moeilijk om ons gedrag om daarmee te veranderen. Er is veel onbewust gedrag. Nou, als je stress hebt. En ja, we weten ook dat heel veel mensen die in armoede leven, dat die stress hebben en dan juist dingen gaan doen die misschien niet zo goed voor je zijn. Kosten, hè? Gezond eten wordt ook, ja, is toch vaak duurder. Maar ook een omgeving, hè? Die obesogene omgeving waar we nu in zitten. En soms weten we ook gewoon niet wat gezond is. En zeker als we het over dat ultrabewerkte voedsel hebben. Ja, je hebt bewerkt voedsel, je hebt ultrabewerkt voedsel. Maar ja, je moet wel bijna een diëtist zijn om echt te weten, als je die etiketten leest, in welke categorie valt dit nu. Nou, de supermarkten die proberen natuurlijk met vinkjes en kleurtjes aan te geven of iets minder of meer gezond is. Maar dat is niet altijd heel makkelijk voor mensen om daarachter te komen. En het is wel belangrijk dat we met z'n allen een beetje gezond blijven. Want we weten ook dat als je een lage opleiding hebt en een laag inkomen, dat je ook vaak ongezonder bent. Ook omdat je inderdaad misschien niet het geld hebt voor de gezonde voeding of dat je te veel stress hebt. En beide leiden tot een behoorlijke verlaging van de levensverwachting. En als je beide hebt, dan is dat op dit moment ongeveer 15 jaar. Dus een laag inkomen en een lage opleiding leiden ertoe dat mensen 15 jaar minder oud worden.
Nou, dat zijn natuurlijk schokkende cijfers. En dit soort risicofactoren over welvaart, opleiding en wel of geen werk hebben, arbeid, die zijn niet gelijk verdeeld over Nederland. En het is wel chockerend om te zien dat dat met name niet goed is hier in het noorden van Nederland. Nou, we weten natuurlijk allemaal dat Oost-Groningen, waar ook nog de aardbevingsproblematiek heerst, dat dat ook een van de regio's is met de laagste, zoals wij dat noemen, socio-economische status. En als je dit kaartje nou vergelijkt met het kaartje waarop staat hoe het zit met de sterfte aan kanker, ja, dan is het natuurlijk heel snel duidelijk dat daar een hele grote relatie is. Dus alle reden om echt te zorgen dat we, ja, ook zorgen dat die mensen uit die armoede komen, dat opgeleid worden en dat we dit soort getallen om kunnen keren tot meer groen in plaats van meer rood. Nou, gelukkig beginnen we wat gezonder te leven. Dat is dan weer hoopvol als je leest dat het RIVM continu onderzoek doet naar het eetgedrag van de Nederlander. En we zijn gelukkig met elkaar wel een beetje gezonder gaan leven. En dat komt misschien ook wel door al die aandacht die er continu is voor leefstijl. En uit onderzoek dat wij zelf gedaan hebben, weten we ook dat wat je eet, dat ook je microbioom beïnvloedt. En dat is ongeveer die pond bacteriën die in je darmen leven. En ja, wij zijn niet alleen. Wij hebben ook nog 500 tot 1000 verschillende bacteriën die in onze darm leven. En die heel erg belangrijk zijn voor het verteren van ons voedsel, voor het maken van vitamines, maar ook in de afweer van allerlei slechte dingen die via je darm binnenkomen. En wat wij eten, dat eten onze bacteriën ook. En als wij ongezond eten, en dat is fastfood, maar ook dat ultrabewerkte voedsel, sterke alcohol, nou, hier aangeduid met de M van McDonald's, dan leidt dat ook tot heel veel slechte bacteriën in onze darm. Als wij gezond eten, nou, dan kan je denken aan noten, granen, vette vis, nou, eigenlijk alles wat iedereen wel weet wat gezond is, dan leidt dat juist tot heel veel goede bacteriën. En waarom zijn die goede bacteriën nou zo belangrijk? Nou, die goede bacteriën die maken iets en dat heet korte keten vetzuren. U hoeft dat verder niet te onthouden, maar dat zijn stofjes die ervoor zorgen dat onze bloeddruk naar beneden gaat, dat ons cholesterolniveau verlaagd is, dat we een betere afweer hebben tegen allerlei infecties, maar ook dat ons bloedsuikergehalte veel beter op peil is. En dan zie je dus hoe ingewikkeld zo'n lichaam werkt als systeem. En dat het ook belangrijk is om ook je bacteriën goed te laten eten, zodat dat effect op dat lichaam ook daarin doorwerkt. En dit is wel interessant, dat we steeds beter begrijpen hoe dat nou ook werkt, waarom voeding wel of niet slecht voor je is. En misschien op termijn dat dit ook wel kan leiden tot een soort nieuw type medicijn, wat ook die korte keten vetzuren bijvoorbeeld kan laten vergroten, zodat je ook de positieve effecten daarvoor kan krijgen. Maar goed, dan ga je wel weer naar iets toe waar je iets medicaliseert, wat je misschien op een hele natuurlijke manier zou kunnen oplossen door gewoon gezond te eten. Nou, het vierde blokje, geschiedenis. Ik heb je al een paar keer gezegd dat je je DNA van je ouders krijgt en dat je het ook weer doorgeeft. Dus eigenlijk allemaal wat wij in ons DNA hebben, is ook een klein stukje uit ons verleden. Wij dragen onze voorouders met ons mee. Nou, ik zei u zo net dat het tot 2022 had geduurd voordat we die hele DNA-code ontrafeld hadden. Dat was ook zo. En dat was met name omdat dat X- en Y-chromosoom nogal lastig waren. Maar in het jaar 2000 was dat best wel een eind gevorderd. En toen hadden we een soort eerste druk van hoe ons genoom, ons DNA eruit zou zien. En dat was een project wat toen al 10 jaar liep, was al 10 jaar aan gewerkt. En dat had al $3 miljard gekost. En toen dacht iedereen, dit doen we 1 keer en nooit weer. En we weten nu alles. En hiermee kunnen we gewoon verder de toekomst in. Nou, niks bleek minder waar, want 1 genoom, ja, dat zegt nog niet zoveel, omdat we allemaal verschillend zijn. Maar de technologie die daarmee ontwikkeld is, die heeft echt een boost gekregen. En zodanig dat vandaag de dag
in 2024, we voor minder dan 100 euro ook zo'n genoom van u of uw buurman kunnen ontrafelen. En dat binnen een week. Het is toch onbegrijpelijk. Dat had ik in 2000 niet kunnen, nou ja, kunnen bedenken en met mij heel veel andere collega's uit het veld. En op de foto ziet u trouwens de twee pioniers die dat gedaan hebben. Francis Collins, ik zat bij hem als postdoc. En Greg Venter, die het als een pionier van buiten heeft gedaan. En dat heeft elkaar ook lekker versterkt. En heeft er ook voor gezorgd dat dit hele onderzoek een behoorlijke boost kreeg. Maar nogmaals, en niet alleen 10 jaar, maar ook duizenden onderzoekers. En nu kan je het met een paar mensen toe. En omdat we dat steeds sneller kunnen, we kunnen het ook steeds met heel veel minder DNA. Dus toen ik mijn onderzoek begon, had je echt, nou ja, bakken DNA nodig om iets te onderzoeken. Nu doen we het met hele minuscule hoeveelheden. Soms zelfs met DNA van één cel. En dat maakt, en dat noemde ik eerder al, dat je ook een beetje DNA uit oude botten kan isoleren. En daarmee kan je teruggaan in de geschiedenis. Nou, de pionier die dat al heel lang doet, is Svante Paabo. Een Zweed. Ik weet nog de allereerste keer dat ik hem hoorde spreken. Ik denk ongeveer 25 jaar geleden. En toen was hij bezig om het DNA van de Neandertaler te onderzoeken. En niemand geloofde dat hij daar echt kaas van kon maken. Want iedereen zei, nou, die botten, daar zit allemaal microbioom-DNA op. En hoe weet je dat dat nou echt van de Neandertaler is? Nou, hij heeft doorgezet en terecht, denk ik. En ook met de verbeterde technologie is hij de eerste geweest die echt toch het hele DNA van de Neandertaler in kaart heeft gebracht. En het is ook helemaal terecht dat hij in 2022 de Nobelprijs voor de geneeskunde kreeg. En dat maakt, doordat het zo goedkoop is, zo snel, en dat we het ook uit allerlei bronnen kunnen halen, dat we nu van honderdduizenden mensen intussen die hele DNA-code hebben. En die komen uit de hele wereld, maar die komen ook uit oude botten. En dat is heel interessant. Dus uit allerlei oude grotten worden nu botten geïsoleerd. En met dat soort informatie, en ik ben geen paleogeneticus, dus ik heb hier mijn informatie uit de literatuur. Maar wat we daarmee ontdekken, is dat die hele out-of-Africa-theorie, van dat wij allemaal ooit uit Afrika gemigreerd zijn over de wereld, dat we die voor een deel moeten herzien. Dat die migratiestromen, die zijn toch anders verlopen. En dat weten we allemaal door dat DNA wat we uit die oude schedels en botten halen. Maar ook, ja, in de loop van de evolutie hebben we niet alleen Neandertalers gehad, maar we hebben ook een andere mensachtige, de Denisovans. En uiteindelijk is de moderne mens gekomen en heeft overleefd. En we dachten altijd dat die volledig onafhankelijk van elkaar waren. Maar we zien dat in ons huidige DNA dat er nog een paar procent Neandertaal-DNA te vinden is. En ook DNA van de Denisovans. Dus die groepen hebben ook echt in het verre verleden met elkaar gemengd. En ook onderzoek van Svante Paabo heeft laten zien dat het risico om heel ernstig COVID te krijgen, dat ligt op een stukje DNA wat afkomstig is van de Neandertaal. Dus dat is een erfenis die we hebben overgehouden aan onze grootouders. En waar we nu een beetje last van hebben. Maar er zitten misschien ook positieve effecten aan dat Neandertaal-DNA wat we allemaal met ons meedragen. En een van de andere interessante bevindingen die uit dit soort onderzoeken naar voren kwam, is een puzzel die al heel lang er is. En dat is dat in Noord-Europa multiple sclerose, MS, veel vaker voorkomt dan bijvoorbeeld in Zuid-Europa. En men dacht altijd, dat komt misschien omdat mensen te weinig zonlicht hebben. Dat is iets van vitamine D. Er zijn heel veel trials gedaan, heeft nooit geholpen. En ook voor MS geldt weer, net als voor al die andere chronische ziektes, dat we intussen 230 verschillende genetische risicofactoren kennen. Dus voor een deel ligt dat ook vast in ons DNA. Maar wat we nu hebben ontdekt, door al dat onderzoek aan die botten, is dat in een heel ver verleden, toen waren er natuurlijk met name jagers en verzamelaars in Europa. En die moesten op mammoeten jagen en die haalden daar hun eten vandaan. En ergens 5000 jaar geleden kwamen de herders en de boeren en kreeg je de landbouw en de veeteelt. Dus mensen gingen echt settelen.
En wat we zien is dat in Noord-Europa dat DNA van die jager-verzamelaars eigenlijk helemaal verdwenen is en helemaal is overgenomen door het DNA van de boeren en de herders. En dat is ook het DNA wat verantwoordelijk is voor het ontstaan van MS. Of in ieder geval een deel. Maar dat is niet alles. Want wat we ook zien is dat de hoeveelheid van dat DNA wat samenhangt met je risico op MS veel groter is dan je eigenlijk zou verwachten. En dat komt omdat waarschijnlijk die mensen een pestepidemie overleefd hebben en een heel erg goed immuunsysteem hadden waarmee ze al die pestbacteriën buiten de deur konden houden. En die populatie is natuurlijk echt gekrompen, want heel veel mensen overleden tijdens die pest. En die mensen die overleefd hebben, die hadden veel meer samen van dat DNA wat ze nu gevoelig maakt voor MS. En het hebben van een infectie en een auto-immuunziekte zijn eigenlijk de twee verschillende kanten van de weegschaal. Dus als je een heel goed immuunsysteem hebt, hou je de pestbacterie buiten de deur. Maar daarmee val je misschien iets van je eigen lichaam aan. En dat gebeurt bij MS. Je eigen zenuwcellen worden aangetast. Dus het is nu de prijs die we moeten betalen voor iets wat in het verleden heel gunstig was. En daar hebben we nu last van. En dat is natuurlijk altijd het ingewikkelde met, ja, je kan iets in je DNA hebben wat onder de ene omstandigheid heel gunstig is, maar als de omstandigheden wijzigen, opeens niet meer zo goed voor je is. En dat geldt eigenlijk voor ook alle andere auto-immuunziektes zoals reuma, maar ook celiakie. Dat we die waarschijnlijk nu voor een deel te danken hebben aan het feit dat wij als mensheid die nu leven, in het verleden grote infecties buiten de deur hebben kunnen houden. Nou, ik heb het met u gehad over de 4G's, maar er is eigenlijk een 5G in opkomst. En dat is de genreparatie. En ik denk dat we dit de tweede DNA-revolutie kunnen noemen. En dat is dat we nu in staat zijn om kapotte genen echt te repareren. En dat is een techniek die noemen we CRISPR-Cas. En eigenlijk kunnen we een klein stukje DNA gewoon wegknippen. Waar we last van hebben, dat halen we er gewoon uit. Dit is ook een techniek die pas in 2012 is beschreven door twee vrouwelijke wetenschappers, Emmanuelle Carpentier en Jennifer Doudna. En iedereen wist dat dit inderdaad de Nobelprijs zou opleveren. En dat is inderdaad in 2020, wat extreem snel is, ook gebeurd. Wederom de Nobelprijs in de geneeskunde. En ik denk dat dit enorm veel hoop biedt voor die erfelijke ziektes waar gewoon één foutje in je DNA verantwoordelijk is voor één ziekte. Want dat is iets wat je makkelijk kan oplossen. Als je 230 plekken in je DNA moet repareren, ik zie niet voor me hoe we dat gaan doen. Dat soort ziektes moeten we echt op een andere manier oplossen. Maar er zijn heel veel ziektes ja, die één zo'n foutje hebben en waar dit een hele grote vooruitgang zou kunnen zijn. En we zien nu de eerste resultaten daarvan. En ik vind het echt fascinerend en ook spectaculair. U heeft het misschien ook meegekregen uit de krant. Er zijn kinderen met aan de rechterkant vreselijke zwellingen, overal op het lichaam. En die zijn nu behandeld met één injectie gewoon ingespoten. Dat gaat naar de lever en daar repareert dat CRISPR-Cas-systeem het foute gen. En voor 95% van de gevallen zijn die mensen hebben nu geen zwellingen meer. En hier heeft ook een Amsterdamse groep aan meegewerkt. Een andere ziekte waar dat tegen werkt is nu sikkelcelanemie. Nou, dat is een ziekte die niet zozeer in Nederland voorkomt, maar wel in de gebieden waar ook malaria heerst. En ook daar is het met succes toegepast. En ik zag zelfs een artikel dat het nu wordt ingezet voor kanker. Nou, dus ik denk dat we hier nog heel veel van gaan en mogen verwachten. En dat is natuurlijk, ja, denk ik, met recht een spectaculaire ontwikkeling. Dus ik wou het hierbij laten. Ik hoop dat ik u duidelijk heb gemaakt dat DNA wat we allemaal in ons dragen en wat we hebben gekregen en doorgeven, dat dat ook niet alles bepalend is. Dat we ook via onze leefstijl en de omgeving nog kunnen beïnvloeden hoe dat zich uit. Dat geldt natuurlijk niet in alle gevallen, maar voor een deel wel. Dat het heel erg belangrijk is om daaraan te blijven werken. En dat we nog een grote revolutie voor ons hebben. En na CRISPR-Cas komt er misschien nog wat anders. Maar ik heb geen glazen bol, dus dat kan ik u nu nog niet voorspellen. Maar ik denk inderdaad dat de future bright is voor de genetica. Dank u wel.
Geweldig, Siska. Wat een mooi verhaal, wat veelzijdig. En zelfs tijdens het verhaal van de 4G naar de 5G... en toch een beetje glazen bol met CRISPR-Cas. De lezing is open voor vragen vanuit het publiek. Wie mag ik als eerste het woord geven? En als jullie er nog even over na willen denken, dan wil ik heel graag beginnen. Want ik wil toch even doorgaan op die glazen bol. Ja. CRISPR-Cas heeft inderdaad natuurlijk heel veel mogelijk gemaakt, potentie. Maar je gaf zelf ook al aan, dat is voor een heel klein... toch gedeelte van alle ziekten. Kun jij toch een beetje een blik geven vanuit jouw expertise in de glazen bol? Hoe jij de toekomst ziet voor toch mensen met die hele grote complexe aandoeningen? Dat is best wel lastig, hè? Want we weten nu voor die meeste ziektes wel welke genetische risicofactoren daar betrokken bij zijn. Dus in feite kan je mensen selecteren die hoog risico hebben. En er zijn nu wat trials mee gedaan om te kijken of je die, als je daar vroeg interveneert, of dat dan ook inderdaad tot een goede uitkomst leidt. En dat is allemaal nog niet zo duidelijk. Maar dus aan de hand van hun profielen een bepaald levensstijl adviseren en dan. Ja, in theorie zou dat natuurlijk moeten kunnen. Ja. Ook daar denk ik dat we nog redelijk aan het begin staan van wat de toekomst ons nou gaat brengen. Maar ik heb daar zelf al hoop op. In feite is alles natuurlijk een soort normaalverdeling. Dus je hebt mensen die een heel hoog risico lopen. Je hebt mensen die helemaal geen risico lopen en er zit een groep tussenin. Maar die mensen met dat hele hoge risico, als je die nou heel vroeg zou kunnen beginnen met een leefstijlinterventie. Ja, farmacogenetica natuurlijk. Whatever, ja. Ja. In de tussentijd, helemaal achterin is een vraag. Dankjewel. Mijn naam is Remco Kouwenhoven. Siska en ik hebben in de tijd dat zij rector was met elkaar onder andere samengewerkt op het gebied van filantropie. En mijn vraag is, stel nou eens dat er iemand zou zijn die zegt, Siska, ik vind jouw onderzoek zo fantastisch. Ik maak een miljoen euro voor jou beschikbaar. Waar zou je dat dan aan besteden? Ja, heel fijn, Remco. Ik hou van harte aan. Ik denk toch naar meer onderzoek aan het darmmicrobioom. Omdat ik denk dat daar heel veel potentie ligt om ook te kijken van hoe werkt dat. Maar misschien ook, ik wil het niet direct medicijnen noemen, maar misschien een soort functional food. Zodat je gericht dat microbioom in die richting kan sturen. Dat het bijvoorbeeld van die korte keten vetzuren gaat maken. Omdat heel veel gaat wel via de voeding en dus via ons microbioom. Dus ik... En dat is een vakgebied wat echt nog in de kinderschoenen staat op dit moment. Daar is denk ik nog veel winst te halen. Andere vragen? En dan is een miljoen niet zoveel hoor. Het klinkt heel veel. Maar het is een goed begin. Het is een goed begin. Is het ook mogelijk dat in het DNA ook iets zit dat je bijvoorbeeld heel erg goed met muziek bent of heel erg slim of heel erg die kant uit? Dat ook een apart stukje is? Ja. Nee, dus eigenlijk die groep ziektes die ik noemde. Als je naar kenmerken van mensen kijkt, en daar valt ook IQ onder en allerlei vaardigheden zoals muzikaal zijn. Die liggen voor een deel ook in ons DNA vast. Maar daar geldt eigenlijk hetzelfde voor. Dus die zijn ook multifactorieel. Dus daar heb je ook aan de ene kant je erfelijke basis, maar er zijn ook andere factoren die daarvan op invloed zijn. En ik denk als je je genetische aanleg hebt voor muzikaliteit, maar je krijgt nooit een muziekinstrument in handen, dan ontwikkelt zich dat bijvoorbeeld niet. En aan de andere kant, mensen die misschien niet zo muzikaal zijn, maar wel enorm hard werken, die komen misschien ook wel aan eind. Maar we weten, en juist dat soort biobankstudies zoals Lifelines, die doen ook heel veel onderzoek naar kenmerken van mensen, dat eigenlijk alles heeft een erfelijke basis. Ja. En dat gedraagt zich op de vergelijkbare manier als die chronische ziektes. En ethisch, wil je daar wat over roepen nog, Siska? Gezien zoals? De genenpaspoorten, verzekeringsmaatschappijen, waar gaan we heen? Kijk, ik denk dat het interessant zou zijn om na te denken. Maar goed, hier moet je goed over nadenken. Dat elke baby die geboren wordt, dat je eigenlijk wel dat hele DNA direct analyseert. En niet zozeer om het dan op dat moment helemaal uit te lezen en te zeggen, in de toekomst heb jij risico op diabetes of dit of dat.
Maar wel, we doen nu een hielprik bij kinderen. Dat is redelijk beperkt en je zou daar veel meer uit kunnen halen. Als je op een bepaald moment een medicijn nodig heeft, we weten ook dat hoeveel van een bepaald medicijn, of je er wel of niet op reageert, dat dat ook voor een deel in je genen vast ligt. Dus dat noemen we een farmacogenetisch paspoort. Dat dan die apotheek kan zeggen, ja, weet je, geen pilletje A, maar wel B, maar wel in een iets hogere dosis. De Gezondheidsraad die maakt nu een advies om te kijken of ouders die samen een kind willen krijgen, of die samen een verhoogd risico hebben op een kind met een hele ernstige erfelijke afwijking. In die zin dat die kinderen vaak direct na de geboorte overlijden of heel zwaar gehandicapt worden. We noemen dat preconceptiescreening, dat je al voordat je zwanger wordt weet of je samen dat risico loopt. Ja, als je eenmaal zo'n genetisch profiel hebt, dan kan je al dat soort informatie uitlezen. De vraag is natuurlijk altijd, wie heeft toegang tot die informatie? En ik denk dat het belangrijk is dat die toegang blijft bij de persoon in kwestie. En dat die toestemming geeft of je het wel of niet uit mag lezen, wanneer je dat nodig hebt ergens in je leven. Maar ja, dit zijn best ingewikkelde discussies, maar ik denk wel dat er technologische mogelijkheden zijn om daar goed mee om te gaan. Want er zijn op heel veel plekken in je leven, zou het hebben van DNA-informatie enorm kunnen helpen. Ja, maar daar is goed beleid voor nodig. Ondersteuning van diagnostiek of whatever. Ja. Ja. Nou, ik heb misschien zelf wel, Nina Dieter, Studium Generale, voordat jullie denken, pak zomaar zelf de microfoon. In het verlengde daarvan, ik heb er wel eens afgevraagd, die noemde het zelf net ook in de lezing, MyHeritage, dat is natuurlijk gewoon een commerciële partij. Volgens mij zit Google daar zelfs achter. Maar ook de biobank. Ja, hoe kijk je daarnaar? Zou dat aanmoedigen dat mensen hun gegevens daarin leveren? Zijn mijn gegevens daar veilig? Of zou dat misschien gewoon helemaal niet moeten doen en alleen maar naar de lifelines gaan? Nou, ik weet niet of dat veilig is, Nina. Er was recent, dus een van de meest gebruikte commerciële partners is 23andMe. En recent zijn zij gehackt, geloof ik. Dus lag een hoop informatie op straat. Als je daaraan meedoet, dan weet je dat je ook een risico loopt. En mensen doen dat vaak uit een soort nieuwsgierigheid. Of omdat ze inderdaad op zoek zijn naar familieverwanten. Ja, en ik denk dat je met name mensen daar goed op moet voorlichten. Ik weet zelf niet, ik heb het nooit gedaan, of je ook echt al je persoonlijke gegevens moet. Dus als het echt ontkoppeld is van je persoonlijke gegevens en alleen je DNA-informatie, dan kan je natuurlijk hooguit, als je genoeg informatie hebt, zeggen, nou, dat is iemand met blauwe ogen en blond haar en ongeveer 1,60 meter lang, ik noem maar wat. Ietsje langer. Iets langer. Ik had dat niet over jou. maar goed, dat is natuurlijk altijd inherent. En ik denk dat je mensen daar goed op moet voorlichten. Maar uiteindelijk is dat een keuze die je zelf maakt. Maar ja, het gebeurt er wel op grote schaal. Ja, het gebeurt op. Ja, mensen vinden het gewoon leuk. Hè. Het hele maken van stambomen was vroeger al, vond men al leuk. En dat was natuurlijk heel erg moeilijk. Ik moest allemaal archieven doorbladeren. En dit is een soort nieuwe manier om een stamboom te bouwen. En ik hoorde vorige week op het nieuws, ik heb het niet meer nagekeken, maar dat heel veel Nederlanders, als je dit soort analyses doet, hebben Duitse wortels. Nou, dat halen we allemaal nu uit DNA. Ik heb zelf een project geleid dat heette Het Genoom van Nederland. En dan lieten we zelfs zien dat Friesen iets ander DNA hebben dan Groningers. Dus dat verklaart misschien wel iets over alle fetus uit het verleden. Maar ja, er is een hoop te vinden inderdaad. Ja. Maar ook een hoop niet. Nou, misschien daar nog even op ingaan. Zou je het ons aanraden om dat soort testen te doen? Hoe betrouwbaar is een uitkomst van 23andMe in de zin? Nou, ik vind zelf de uitkomsten die ze geven op ziektes niet heel erg goed, eerlijk gezegd. Ik heb het zelf nagekeken voor celiakie, wat ze dan als basisinformatie gebruiken. Nou, ik werd daar niet heel erg enthousiast van. Als je het hebt over waar kom je oorspronkelijk vandaan en hoeveel procent Afrikaans DNA versus Aziatisch versus Europa, dat is redelijk betrouwbaar. Dus beschrijvend wel, maar voorspellend. Nee. Zover zijn we nog niet. Nee. Nou, als er verder geen. Ja, er is een vraag, twee vragen achterin. Yes, dankjewel. Bedankt voor je mooie lezing, erg interessant. Ik was wel benieuwd, want u gaf aan dat 2% van de genen maar echt coderend is. En dat 98% dat niet is. Maar volgens mij is van die 98%
nou, ik weet niet precies de getallen, maar iets van 30-40% ook nog regulerend. Maar er is ook een heel groot deel waarvan we niet de functie hebben ontdekt. Wat denkt u dat daarvan evolutionair gezien de functie is? Ja, dat is natuurlijk lastig om te beantwoorden. Ik denk dat het voor een deel ook te maken heeft met hoe je DNA opgevouwen is in de cel. Hè. Dat moet ook ergens, dat heeft een bepaalde vorm. Dat moet ook ergens weer aanhangen. Het zal echt een hele goede reden zijn om dat elke celdeling te repliceren. Dus ik weet, toen ik net promoveerde, werd dat junk DNA genoemd. Nou, het is gewoon geen junk. Anders had de evolutie dat al lang weggeëvolueerd. Dus het zal voor een deel ook te maken hebben met de 3D-structuur van DNA. En misschien gaan we nog allerlei nieuwe functies ontdekken die we nog niet kennen. We hebben ook de niet-coderende RNA's gevonden. Ze zijn ook genen die niet tot eiwit worden gemaakt. Zijn regulatoire elementen. En misschien zit er nog meer verborgen wat we op dit moment niet weten. Maar ik ben ervan overtuigd dat het er niet voor niets is. Ik ben René Wester, ik ben leraar biologie. Bedankt voor alle informatie. Mijn leerling is altijd heel blij met al dit soort genetica dingen. Door de MyHeritage kom ik tot mijn vraag. Een paar jaar geleden in Linköping in Zweden werd een moord opgelost. Onbekend DNA gevonden, sperma, maar er was geen match. Wat hebben ze toen gedaan? Ze hebben dat materiaal gedownload in zoiets als MyHeritage. En via genealogisch onderzoek de dader gevonden. Ja. Zou jij ervoor zijn als Nederland de wet verandert, zodat het hier ook kan? Ja, ik weet dat dat een discussie is die ook in Nederland voert. De Golden Gate murder is ook op die manier. Ik vind dat een lastige vraag. Je zou ook mensen om een soort consent natuurlijk kunnen vragen. Of ze toestemming geven om het ook voor forensische doeleinden te gebruiken. Kijk, we doen nu ook, en dat is ook bij Marianne Vaatstra gebeurd, groot onderzoek onder grote groepen mensen, in dit geval mannen, om hun DNA af te staan. En dan wordt ook niet altijd, de dader doet niet altijd mee, maar is het een broer of een andere verwant. En via die lijn wordt dan ook de dader gevonden. Dus in feite doen we het al een beetje. Alleen dit is natuurlijk een ander soort biobank, waar mensen eerst vrijwillig hun DNA aan hebben gegeven. Maar ja, ik denk dat je dat wel via een consent op zou kunnen lossen. Want uiteindelijk, ja, dit soort moorden, ik denk dat iedereen er wel voor is om ook de cold cases op te lossen op die manier. Maar goed, er zitten wel wat haken en ogen aan. Dankjewel, Siska, voor deze nadere toelichting ook nog. Ik wil jou heel graag bedanken, namens denk ik de hele zaal en mensen online, voor een heel mooi duidelijk verhaal. Wij willen jou graag namens het KNG het boek aanbieden van Jacobus Cornelis Kaptein, geschreven door onze oud-voorzitter hier aanwezig, Piet van der Kruijt. Ja, ik zat hier te zoeken. Ja, die zit daar. Ja, dus jij zei al, nou, misschien heb ik het niet helemaal correct. Hier staat alles in. Dus dan, als we jou de volgende keer uitnodigen, dan kun je het nazoeken. Ja, ik ben gek op biografieën, dus ontzettend leuk. Ja, mooi. Nou, en dan verder hebben we, ik noemde het al, de Groningse Nobelprijs. Dus daar hoort ook een penning bij. Jeetje. Dus deze penning is ook, je mag hem eruit pakken en aan de achterkant ook even bekijken. Speciaal gegraveerd. Jeetje, met de gegevens van vandaag erin. Nou, wat super. En George wil graag ook een fotomoment. Foto ervan maken. Kijk, ik weet niet of hij dit op de foto... Oh, anders, dan heeft hij meer... Mooi, nou, super. Super bedankt. Dan wil ik u allen van harte bedanken voor uw aanwezigheid en de discussie hierna. Wij hebben nog een borrel, die bieden we u van harte aan. In de Spiegelzaal, het is op begaande grond. En daar kunnen we de discussie verder voortzetten. Siska zal daar ook nog aanwezig zijn. Dus tot ziens op een volgende lezing van het KNG. Zijn aparte smaak.
Het leek allemaal aan hier achter. Ja, heel frisse paardjes.